Zo lang mogelijk thuis blijven wonen. Hoe doe je dat? In Goes is er nu een begeleidingsprogramma van 12 weken. Zorgmedewerkers en ouderen kijken samen wat er allemaal aan hulpmiddelen in huis mogelijk is. En verder in deze Zeeland nu. In iedere plaats kan er een straatje bij. En hoe ging dat vroeger in Zeeuws-Vlaanderen? Goedenavond. Zo lang mogelijk thuis wonen en dan natuurlijk het liefst zo gezond mogelijk. Het is een van de belangrijkste pijlers van de Zeeuwse zorgorganisaties. Om de ouderenzorg hier in de toekomst te garanderen. Bij SVRZ zijn medewerkers aan het proefdraaien met het programma Langer Actief Thuis. Een speciaal programma van maximaal 12 weken dat daarvoor moet zorgen. Ada van der Kuil uit Goes deed eraan mee en ze is er dolblij mee. Ja, ik kan weer van de dingen genieten. En ja, dat is voor mij heel belangrijk. Ada van der Kuil van 71 uit Goes heeft recent een knieoperatie gehad. Hallo Jamika, kom goedemiddag. binnen. Hallo. Hoi. Ada heeft meegedaan aan Langer Actief Thuis, kortweg LAT. Bij dat programma werkt een team zorgmedewerkers samen met de ouderen in kwestie. Om hem of haar zo snel mogelijk weer zo zelfstandig mogelijk te laten wonen. Bij Ada ging het onder meer om extra hulpmiddelen in huis. Steun in de douche en 1 bij de kraan. Drempels voor het balkon. Kon ik met de rollator naar beneden zetten en dan kon ik even een kwartiertje buiten zitten. Dus dat was super. Als het mooi weer is elke dag een poosje. Het programma vraagt om een andere kijk op zorg. Waar we nu nog heel erg gewend zijn om te zorgen voor een oudere met een zorgvraag, met iets dat niet meer lukt, moeten we nu ook een beetje soms met ongemak onze handen op de rug houden om juist die cliënt een eigen waarde goed sterk weg te zetten en dingen weer aan te leren en die tijd daarvoor te geven. Maar soms jeuken onze handen inderdaad om iets over te willen nemen, maar ook wij moeten die nieuwe manier van werken leren. Absoluut, handen op de rug, ja. Goed zo. 14 dames. Ook belangrijk binnen het programma. Het gaat niet alleen om juiste zorg en hulp, maar ook over de kwaliteit van leven. Wat maakt iemand gelukkig? Ada doet niets liever dan andere mensen binnen het SVRZ een leuke tijd bezorgen. Door samen spelletjes te doen bijvoorbeeld. Het heeft even geduurd, maar dat kan ze weer. Want Ada is nu helemaal onafhankelijk en ze kan weer haar leven leiden zoals ze dat zelf wil. En dat wil natuurlijk voor iedere Zeeuw, iedere Nederlander. Ja. Hoe, als u nu uw leven een cijfer zou moeten geven, wat zo'n cijfer zou het dan zijn? Nou, nog 8 of 9 hoor. Zeker weten, jawel. Nou, dat is een heel mooi cijfer, hè? Verslaggever Zorg Marieke Kerklaan. Ja, Marieke, even voor de duidelijkheid. We moeten wel met z'n allen langer thuis blijven wonen, hè? Ja, dat klopt. Om die zorg hier in Zeeland betaalbaar en behapbaar te maken. Want we hebben hier in de provincie te maken met dubbele vergrijzing, zoals dat heet. We worden ouder en we worden ook met steeds meer mensen ouder. En dat betekent een grotere druk op de zorg, terwijl er steeds minder handen zijn om die zorg te verlenen. Nou, en om daar iets aan te doen zijn programma's zoals dit ontwikkeld. Nou, is dit een proef, hè, met dat programma Langer Actief Thuis. Wat zijn de eerste resultaten? Nou, die proef was inderdaad bij Zeeuwse zorgorganisaties SVRZ en Eilandzorg. En die zijn tevreden. De proef heeft eerder al gelopen in Brabant en ook daar zijn ze tevreden. Maar ja, je moet wel eerlijk zijn, het is geen wondermiddel. Want op de spoedeisende hulp in Goes komen op sommige dagen bijvoorbeeld 5 ouderen met een gebroken heup binnen. En ja, daar doet dit programma natuurlijk niks aan. En wat je ook eerlijk moet zeggen, is dat iedereen niet zo optimistisch is als Ada. Want even voor de duidelijkheid, iedereen moet wel mee willen doen, hè, met dit programma. Zeker. Alle oudere organisaties. En die hebben ook al gezegd dat ze ermee aan de slag willen. Er is ook 80 miljoen beschikbaar gesteld om de zorg in Zeeland te veranderen. En te kijken naar wat er wel kan en wat er beter kan. Eigenlijk wat dit programma dus eigenlijk doet, dat is een van de belangrijkste pijlers. Marieke Kerklaan, dank je wel. Na een huiszoeking in Zwijndrecht heeft de politie de eigenaar van de woning aangehouden in verband met een enorme drugsvondst in de Vlissingse haven. Het gaat om die vondst van 3600 kilo cocaïne afgelopen juni, met een straatwaarde van maar liefst 270 miljoen euro. Deze partij kook, verstopt tussen bananen uit Zuid-Amerika, was bestemd voor Duitsland.
In verband met deze zaak zijn al eerder mensen aangehouden, onder wie een 27-jarige Middelburger. Hij is inmiddels weer vrijgelaten, omdat er bij nader inzien onvoldoende verdenking is tegen hem. En in de haven van Rotterdam zijn ruim 1000 pakketten cocaïne onderschept, die ook weer via de haven van Vlissingen verder zouden gaan. De drugs zijn ontdekt door een containerscanner en door drugshonden. En ook deze partij, met een straatwaarde van zo'n 24 miljoen, zat tussen bananen. Zeeland kan makkelijk aan 7000 nieuwe woningen komen door er gewoon aan de rand van iedere Zeeuwse plaats een straatje bij te zetten. Overal een straatje erbij is makkelijker dan op een paar plaatsen meteen een hele grote woonwijk neer te zetten, blijkt uit onderzoek van het Planbureau voor de Leefomgeving. Zeeland wil voor 2030 minstens 16.000 woningen bouwen. De provincie Zeeland zoekt nieuwe boten voor het fietsvoetveer tussen Vlissingen en Breskes. Daar is 9,4 miljoen euro voor opzij gezet. De nieuwe boten moeten goedkoper gaan varen en met zo min mogelijk uitstoot. De huidige schepen, de Maxima en de Willem-Alexander, gaan al 20 jaar mee en zijn aan vervanging toe. En daardoor lopen de onderhoudskosten momenteel op en zijn er ook hogere risico's op uitval. Ja, het was nieuws waar iedereen toch wel van opkeek. Duitsland voert een half jaar lang grenscontroles uit, ook langs de Nederlandse grens. Het roept herinneringen op aan vroeger, maar ook vragen over of zoiets ook langs onze grens met Vlaanderen een optie zou kunnen zijn. Zo, kijk, nou, dit is de grens. Kijk, de grenspaal. Voor ons staan we hier zo met z'n tweeën. Dit is toch de grens. 2 mannen op de grens bij Capellebrug. De een oud-marechaussee en de ander oud-burgemeester. En allebei volgen ze met interesse wat er in Duitsland gebeurt. Het is wel jammer natuurlijk, want er is niet zo mooi als dat je zo makkelijk de grens over kan. Dat is ook binnen Europa is dat ook vastgesteld. Je hebt niet eens het idee dat je over de grens heen bent. En dat is natuurlijk wel een beetje een raar gevoel. Dat is een beetje terug naar af gevoel. De beelden van mensen die hun paspoort moeten laten zien roepen herinneringen op aan lang vervlogen tijden. Bijna op elke grenspost was het douanekantoor. En de marechaussee die zat dan of in Hulst of in Terneuzen. En vanuit Hulst en Terneuzen gingen die naar de grens toe. En deden ze daar de controles fysiek 24 uur per dag. Ja, ik hoorde dan ook altijd bij 60-jarige huwelijken van dat ze met papieren nog elkaar moesten bezoeken aan de ene kant of aan de andere kant van de grens. Dus die grens is wel heel hard geweest. Tot de jaren 60 waren er langs de hele grens dagelijks controles en kwam je niet zomaar van de ene naar de andere kant. In die tijd beleefde onder meer de botersmokkel zijn hoogtijdagen. Maar daarna werd de grens steeds minder een fysieke barrière en vanaf de jaren 90 was het helemaal gedaan met de grens. Het Schengen-verdrag zorgde voor een vrij verkeer van personen door een groot deel van Europa. Ik hoop in ieder geval dat de vrije beweging zoals die nu is, dat die ook zo blijft. Toch begrijpt Kees Kuiper wel dat Duitsland zicht wil houden op wat er allemaal het land in en uit gaat. Dat geeft een stukje gevoel van veiligheid en er komt ook een heleboel informatie naar voren toe. Om dat naar mezelf toe te trekken. Vuurwapens, vuurwapenonderzoek, maar ook valse documenten. Vrouwenhandel, we hadden hier veel prostitutie in de omgeving. En hoewel de korrelige beelden van daarnet laten zien dat dichte grenzen iets van lang geleden is, denkt Jan-Frans Mulder ook terug aan corona en de MKZ-crisis. Vanuit Brussel ging dat heel traag en ook vanuit Den Haag. Uiteindelijk liepen wij hier zo vast met onze bewoners tot aan de grens bij de bakker de broodjes te bestellen die dan door de bakker weer naar de grens gebracht werden en het tasje over het hek aangereikt werden, want dat waren echt bizarre tijden. Maatregelen zoals in Duitsland bij onze grens zien de mannen toch niet zo snel gebeuren. Ik denk dat de capaciteit van de marechaussee op dit moment niet toereikend zou zijn, maar de mogelijkheid is het. Je kan je afvragen of het wenselijk is, nu we al deze verdragen hebben en al deze overeenkomsten. Ook in Den Haag gaan inmiddels geluiden op om weer grenscontroles in te voeren. Volgens Geert Wilders zelfs hoe eerder hoe beter. Toch is het mij wel de vraag of het ook daadwerkelijk weer zo ver gaat komen. En dus blijft een grens, zoals hier bij Capellebrug, er voorlopig vooral nog eentje van de geschiedenisboekjes. Tegenwoordig valt hij 8 keer per jaar in de bus, de Soeburgse Courant. Deze lokale krant voor Soeburg verschijnt al 130 jaar, in de begintijd trouwens, onder een andere naam. Vroeger heette de Soeburgse Courant Het Putje en dit is de eerste editie. Moet je kijken hoe dat eruit ziet. Allemaal dezelfde lettertjes.
Dit zijn de oud-redacteuren Ineke Vervorst en Dick Schinkel uit Oost-Soeburg. Dick zocht adverteerders voor het putje, maar dat viel niet mee vanwege de naam. Putje, de naam werd eigenlijk minder serieus genomen. Terwijl het Putje toch een hele leuke naam is, omdat we hier het Ronde Putje op Soeburg hebben. En rond het jaar 2000 was ik behang van een woningje van het afhalen. En er was jutebehang. En jutebehang zijn eerst kranten tegen geplakt en dan behang. En tot mijn verbazing vond ik daar de Soeburgse krant achter. En toen ben ik met het voorstel naar Ineke gekomen om van het Putje de Soeburgse krant te maken. En het hielp eigenlijk goed, want we werden in zijn algemeenheid veel serieuzer genomen. Het was veel makkelijker om advertenties te winnen. En sindsdien is de naam niet meer veranderd en het was dé nieuwsbron van Oost-Soeburg. Ja, als die in één straat vergeten was te bezorgen, dan hadden we gelijk een berg telefoontjes. Ja. Iedereen las het. Het was wel, het viel wel heel, letterlijk goed in het putje, zeg maar. Op naar de volgende 130 jaar, of ziet u dat niet zo snel gebeuren vanwege de digitalisering? Dus ik denk inderdaad dat als het bij wil blijven, dat ze inderdaad iets digitaals moeten gaan doen. En dan laat ik graag aan een andere generatie over. Het was vandaag een beetje een miserige dag met een stevige wind. Maar met gemiddeld 18 graden kon je toch een lekkere wandeling buiten nog maken. De komende dagen meer regen en ook iets kouder, echt herfstweer dus. En meer nieuws op onze site, onze app en onze socials. Lees daar het verhaal over de tropische spin die in Kamperland werd gevonden tussen de bananen na het boodschappen doen. En ook op onze website vanavond een live blog over de voetbalwedstrijd van Hoek in en tegen Noordwijk. Hoek gaat daar vanavond proberen om het hoofdtoernooi van de KNVB-beker te bereiken. Om 8 uur speelt de ploeg van trainer Gerard de Nooijer. En als ze winnen kunnen ze in het hoofdtoernooi loten tegen een profclub. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne dinsdagavond.